de tijd dat er nog geen televisie was en reizen nog een hele onderneming, wilde men toch graag zijn blik verruimen. En dat kon. Zo zien we hier de tuin van Schönbrunn in Wenen. Met de hand geschilderde gravures kon men in de huiskamer bekijken en zo kennis nemen van stadsgezichten zoals het San Marcoplein in Venetië. Ook monumentale gebouwen waren in beeld gebracht, waaronder het kasteel in Versailles. Van de 7 wereldwonderen moeten de piramides van Egypte de mensen echt verbaasd hebben doen staan, evenals de beroemde kolos van Rhodos. Deze optica-prenten, ook perspectivische prenten genoemd, kregen diepte via een spiegel en een lens. Het opschrift, zoals hier van La Place San Marco, was daarom in spiegelbeeld, waardoor je het via die spiegel door de lens kon lezen. Een variant van deze prenten waren de zogenaamde theaters, met achter elkaar geplaatste gravures in kleur, op verschillende manieren uitgesneden, die fungeerden als coulissen met een compleet achterdoek. Door dit decor in een gesloten kastje te plaatsen, suggereerde men diepte, geforceerd perspectief genoemd. En deze kijkkast is nou de rare kiek, die op kermissen als attractie werd gebruikt. Ook hierin zijn de prenten achter elkaar geplaatst, maar het beeld daarvan werd vergroot door 2 bolle lenzen. Nog steeds bekend is natuurlijk de oude toverlantaren, waarmee in huiselijke kring plaatjes geprojecteerd werden. In het lichthuis werd aanvankelijk licht gemaakt met onder andere kaarsen, karbietstaafjes, gasmengsels en petroleum en uiteindelijk met de elektrische lamp. De schoorsteen op het lichthuis voerde de warmte af. Nadat een holle lens de lichtbundel recht maakte, werd door een bolle lens het plaatje in het groot geprojecteerd. In de schuifmachine plaatste men de projectieplaatjes die op een scherm werden getoond. Dat moet voor de mensen een hele ervaring zijn geweest. Zo'n klein plaatje geprojecteerd op een grotere wand of een groot scherm. Dat was pure tovenarij. Niet voor niets kreeg het toestel de naam Toverlantaarn. Dit is het plaatje Christus bij de bron met Maria Magdalena, waaraan te zien is dat aanvankelijk de plaatjes met de hand werden geschilderd. De achtergrond werd zwart gemaakt om daarmee licht te sparen. De plaatjes waren gevat in een houten frame. Er waren er met 1 afbeelding, maar ook met opeenvolgende scènes. Later werden de plaatjes niet meer geschilderd, maar beplakt met plakplaatjes. Dat was het zogeheten decalcomanie-procedé, waarbij de afbeelding tussen 2 glasplaatjes werd geplaatst, waarvan de randen met papier werden afgeplakt. Dit is bijvoorbeeld een serie aardrijkskundige plaatjes. En hier komt een treintje uit een bergtunnel gereden. Als de plaatjes meer afbeeldingen hebben, dat zijn de zogenaamde samengestelde plaatjes, wordt er beweging gesuggereerd. Goed te demonstreren met een harlekijn. En ineens krijgt het mannetje onder de paraplu gezelschap. Spannender wordt het als de leeuw het paard bespringt. En van zo'n man met rollende ogen word je vanzelf stil. Dit zijn echt de eerste stappen naar het bewegende beeld. Dit is de zogenaamde zootroop, een trommel met kijkspleetjes. In de trommel wordt een strook papier geplaatst met erop verschillende scènes. Als de trommel rondgedraaid wordt, kun je daarmee die hond laten rennen met een aap op zijn rug. Dat is het principe van de film, want ons oog houdt een beeldje even vast en loopt over in het volgende beeldje. Achtereenvolgende beeldjes geven zo de suggestie van een beweging. Rond 1900 trad een nieuwe fase in, doordat men via een chemisch procedé een afdruk op een glasplaatje kon aanbrengen. En dit heet dus fotografie. Het eerste fototoestel was een platte houten doos die, door de harmonica uit te rekken, verschillende diepte kon bereiken. En zo simpel werd de cameralens bediend. Het chemisch procedé werd vanaf dat moment natuurlijk overgenomen door de makers van de plaatjes voor de toverlantaarn, waarin dan alleen nog maar fotografische zwart-wit plaatjes werden getoond. Zoals je kunt zien op dit plaatje met een bijbelstafereel van Gustave Doré.
Om een echt perspectivisch beeld te krijgen, werd de stereoscoop gebruikt, waarmee twee naast elkaar geplaatste fotografische glasplaatjes tegelijk met beide ogen konden worden bekeken. Hier zien we hoe in de stereoscoop telkens twee plaatjes in een molen voor de lenzen worden geplaatst. Kijk je door de beide lenzen, dan zie je telkens een nieuw perspectivisch beeld. Met een handstereoscoop kijkt Mario Jellema van het Peter Bonnet Museum in Sloten door twee lenzen naar twee foto's en ziet daardoor drie dimensies. De ontwikkeling van de toverlantaarn en de ontwikkeling van de fotografie eindigen rond 1920 met de uitvinding van de cinematograaf. Alle onderdelen van de toverlantaarn vind je erin terug. Het lichthuis met de lamp, de spoel van de film, de lens met daarachter de vlinder die de beeldjes telkens afdekt, waardoor een vloeiende beweging ontstaat, en verder het transportsysteem met een slinger die nog met de hand gedraaid wordt om de filmrol in beweging te brengen, zoals hier deze zwart-wit film van Charlie Chaplin. De cinematograaf is de fase tussen de toverlantaarn en de filmprojector. Het is boeiend om de ontwikkeling te zien van het stilstaande beeld naar bewegende beelden die aanvankelijk op kermissen in reizende theaters werden getoond. Tegenwoordig gaan we naar de bioscoop om een film te zien of blijven we gewoon thuis, waar de televisie dagelijks de beste films en documentaires uitzendt, zoals hier van de Furka-pas en het ontspringen van de Rhône.